Maar kan ik aan jou ook een story van een kilkunstenaar vertellen? Ik bij die kilkunstenaar gereden door die platteland op een van zijn toeren. En hij ziet daar dat zijn karretje wordt warm. Nou ja, daar weet ik al als kilkunstenaars, anders had hij die kar koud getorend. Maar toen moet hij nou bij een plaats inrijden om nou een beetje hulp te krijgen. Stop, maar toen hij aan die plaats werf inrijden, toen zie je een man. Sprong die venster, maar hij is heel kaal en hol. En ik ga niet om je huis en naast een groot pot aan, zoals dat andere is maar die bij Salero, Olaf Berg, brandewijn voor ons die heerlijke kost maakt. En hij sprong binnen die pot en die deksel zit hij weer boven en dan zit hij binnen die pot. Maar hij zei niks, hij stop, die Tannie komt uit. Oké, Tannie is nog wel een mooie boervrouw. Hij zei van haar, hij heeft een beetje moeilijkheid met zijn kar. Zijn kar wordt warm, hij zoekt net een beetje water. Ze zei, wacht, ik kom mijn man nou net in land, ik kom mijn man in dit land, gelijk met die bakkie. Ze zei, gezels maar met hem. En die man komt uit en hij zei toen dezelfde story, zijn bakkie wordt warm, hij zoekt een beetje water. En die boer helpt hem daar met die water. Die boer zei van meneer, nou, waar is hij niet? Hij is van Johannesburg, nou wat is jouw neren? Hij zei, nee, ik is een kilkunstenaar. De man zei, ah man, jullie kunstenaar, kilkunstenaars, jullie vernikken die mensen, dat is alles. Hij zei, oom, ik zal nou voor jou uit de huiswaardpot uit een mantoor. Want daar staat. Hij zei, die pot, daar staat. Die oom kijkt die pot zo, hij zei, nou toe, toren. Hij zei, maar dan om en nou helpen, ik maak net 4 om die pot. En dan pak lekker houtjes om en dan steek je 4 op en dan staan, kijk nog maar. Heel ongelooflijk staan een keertje in die volgende omloop toen vliegt hij man in zijn pot. Die deksel wij daarna hoor hij man een veld in. En die oom keek hem zo achterna. Hij zei, oh, broer, ik heb me geweten, jij is een kilkunstenaar. Ik gezweer dat is dominee Doebenaar geworden houden.